Ik werk op telefoonbank, dus klantenservice echt telefoonverkeer. Ja. Ben je ook bang dat jojo-baan verliezen zullen? Nou, dat heb ik wel gehad. Alleen, ja, dan moet je eigenlijk ook niet te lang bij stilstaan, want ja, het is wel crisis. En er gebeurt een hele hoop en ja, ik probeer zo goed mogelijk mijn best te doen. En kansen ook benutten en doorontwikkelen is ook heel belangrijk. Bij de ING in Ljouwert zijn de laatste jaren nog flink wat ontslagen vallen. Werken er 2 nog 2300 mensen bij de bank, nou binnen dat er nog 2000. Komende tijd wil de ING in heel Nederland 1400 banen schrappen. De bank wil nog net zeggen wat voor gevolgen dat voor Ljouwert had, maar de vakbonden maken haar een grote zorgen. Je hebt eigenlijk 3 grote plekken. Leeuwarden, Arnhem en Amsterdam. Dus ja, daar zullen de meeste mensen vandaan komen die nu ook getroffen gaan worden. Wat voor soort functies worden getroffen? Nou, eigenlijk alles wat te maken heeft met de ondersteuning, administratie. Er gaat steeds meer rechtstreeks. Hè. We doen steeds meer via internet. Dus we vullen niet meer een formuliertje in wat uit de envelop gehaald moet worden. Nee, alles gaat straight through, zoals dat zo mooi in het Engels heet. Dus alles wordt in één keer gedaan. Dus al die handjes en mensen die daartussen zaten, die werkzaamheden deden, ja, dat wordt minder. De ontslagen zullen vooral vallen bij de IT en de afdelings dat aanvragen van klanten verwerken worden. De komende maanden zul je meer duidelijk hoe worden. Want die tijd zit het personeel in Ljouwert nog in spanning. Bent u erg geschrokken van de nieuwe reorganisatie? Niet echt, nee, dank u. Dag. Ben u ook losgeschrokken van de nieuwe reorganisatie? Ja, maar daar praten we verder net over, ja? Ja? De boeren zetten in op een zogenaamde interne flexpool bij ING, waarbij het verste mensen tenij afwisselend op meerdere afdelingswerkje kennen. Ik wil het FNV inzetten op het begeleiden naar oorwerk, als zal dat hier in Ljouwert dreig worden, schatten ze in. Als je van Leeuwarden kijkt, Achmea, Egon, ja, ook daar is men kritisch. Hè. Egon heeft een flinke reorganisatie gehad ruim een jaar geleden, ook in Leeuwarden. Dus ook daar staan geen scheppen vacatures beschikbaar. En de uitdaging nu voor ons ook als vakbonden is om ervoor te zorgen dat wel de dialoog, het gesprek wel tussen de medewerkers en het management op gang blijft. Want als iedereen zich op zijn eigen eiland gaat terugtrekken, ja, dan gaan we zeker dingen niet oplossen met elkaar.